is Frangach is CBBC ALBA nach Cuir Frangach het een heilige Jean-Claude. Bonjour. Hey, doe ik zo gemakkelijk. Wel, hij wordt een man niet in, kutje. Ga je doe ik gewoon maar andere Fhraing. Kerst, ga je laten we weer Champs-Élysées, Arc de Triomphe, la Tour d'Eiffel. Kerst. Oui. Ha, sinjenish, dol yekin ko akin inni in Cuir Eiffel is jaar, klakken wordt na zo. Bedan is Stiùidio. Ben je maar ergens ja. En wil je ze fios Tour d'Eiffel eigen? Wel, hier zijn waar het juist gaan jullie fios tasje gekast. Zullen we nog die zien anders zeggen? Oh la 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 baguette. Oui. Oui. Dat moet je maar ergens ja. En de Frangach maar. Oh la la. Kerst, gewoon nog een message shot, zullen we? Dit nog oh, wof. Jean-Claude. Vakke tussen die in Cuir Eiffel. Sacre bleu. Shogaf koik knemakin mejen in Cuir Eiffel. Ik aru een koikje la dame de Frangach or Fhraing. Ik wil nog een badden nog eerder aan een Frangach. La dame de fer. Je hoort me. Ik aru een keer. Hamile shiakiat shiskit de koik stijlis in Cuir. Aha, oui. En dus ga je met je soes kar verru. Wel, heel een jaar van als een Fhraing gehuid Jean-Claude. Gaan Kaarten beest. Alpe. Jean-Claude, in je iang mag Claude aan hem horst. Wel, ze amat aan de hond, het gaat ook in je zo'n dag de maak.